opgegroeid in een hindoegezin leerde ik dat spirituele verlichting het uiteindelijke doel van het leven is. Allemaal proberen we steeds hoger te komen op de trap die leidt tot het ultieme geluk. Maar hoe doe je dat? En wat betekent het als je verlicht bent? In mijn tuk-tuk ga ik op zoek naar mensen die mij kunnen helpen om antwoorden te krijgen op die vragen. Hoe verlicht is iedereen? Anna Boender verloor op twee afzonderlijke momenten in haar leven haar twee dochters. Wat volgde was een tijd van wanhoop en diep verdriet. Nu helpt Anna andere mensen die in hun leven te maken krijgen met groot verlies. Foto's. Ik heb foto's, ja. Nou, dit ben ik met mijn oudste dochter. Leslie heette ze. Leslie? Ja. Heette ze? Ja, ze is er niet meer, hè? Nee. Nee. Zij is overleden. Zij is overleden, ja. Ja, dat was echt een shock. Ik vond haar 's ochtends dood in haar bedje. Nee. Ja. Ja. Ik heb mijn dochter opgepakt en gillend door het huis gerend en ik was gewoon helemaal de weg kwijt. Ja. Op het moment dat ik haar vond, besefte ik van oké, vanaf nu zal mijn leven nooit meer hetzelfde zijn. Dit is het ergste wat een mens kan overkomen. Ik ben heel boos geweest, ik ben heel depressief geweest. Ik was zwaar verslaafd aan de antidepressiva en de tabletten. En dus, ik was bang en ja, het was heel naar bestaan. Ik heb het weggestopt. En dit is mijn jongste dochter. En die is in 2012 verongelukt. Ze was 22. Ze is in Portugal verongelukt. En ze is van een balkon gevallen. Op haar hoofd. Frontaal op haar hoofd. Ze heeft een week nog geleefd, maar ja, kansloos. Ja. Hoe ben je ermee omgegaan? Nou, wat ik ook heel snel besefte van, dit moet ik echt gaan voelen. Ik moet deze pijn echt gaan voelen, anders is het gebeurd met mij. Ik moet echt, ik kan niks meer wegstoppen nu. Ik moet echt heel erg aanwezig blijven, dat. Ja. Ik kan er bijna niet. Ik vind het ondraaglijk. Ik vind het zo knap dat jij dat zo draagt. Ja. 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 Want hoe doe je dat? Ik denk dat het allerbelangrijkste is dat ik me niet afsluit voor de pijn. En dat ik de pijn voel. Ja. En dat kan zijn met tranen, maar ook zonder tranen. Ja. Want waarom grijp je nu niet meer terug naar medicijnen of andere verdoving? Een heel kort antwoord, dat wil ik niet. Dat wil ik niet. Nee. Ik heb op een hele bijzondere manier de as verstrooid van Sophie. Ik vond het echt een hele bijzondere ervaring, maar zo passend bij Sophie. Ook die val die ik maakte, ook, zij viel ook letterlijk. En ik viel ook. En dan, ja, oh, ja. Prachtig. Prachtig, ja. Weet je, ik ben heel erg geraakt door het leven en door het mysterie van het leven. Ik vind het leven zo mooi. En dit hoort er kennelijk bij. Het is zo mooi om kwetsbaar te zijn, want het bestaan is zo. Het bestaan is heel, heel, heel kwetsbaar. Je bent niet gebroken? Nee, ik ben absoluut niet gebroken. Nee, mijn hart is wel gebroken, maar ja, dat is ook wel, heeft ook wel iets moois. Een gebroken hart.
Je bent ook een boek aan het schrijven over het verlies van je twee dochters. Waarom doe je dat? Ik ben het in eerste instantie gaan doen omdat ik merkte dat schrijven heel helend is. En dat ik heel erg veel kan verwerken tijdens het schrijven. Mijn dochters zijn altijd bij mij. Overal. Ik hoef ze niet meer te zoeken. Ze zijn in alles. In de ogen van mijn kleinzoon. In de zon die opkomt en weer ondergaat. Soms is er een traan. Veel vaker een stille glimlach. En mijn hart is groot en warm als ik aan ze denk. En weet je, toen mijn jongste dochter stierf, ben ik op zoek gegaan naar hulp. En dat was er gewoon niet. We gaan een oud cliënt van mij bezoeken, Elsje. Ik weet hoe moeders zich voelen als ze een kind hebben verloren. Ja. Ik help ouders bij het verlies van een kind. Hey, Elsje. Hallo, lieverd. Hoe is het met je? Ja, goed. Ja, leuk je weer te zien. Hey. Klopt. Dit is een hele belangrijke kast voor jou. Ja, dit is de kast van Jakey. En hier heb ik een paar foto's van hem. Mm-hmm. En ik heb hier ook een stukje haar van hem. Yeah. En hij is doodgeboren. En voor mij was het heel zwaar. Mm-hmm. Als het aan mij lag die tijd, was het voor mij niet meer... Nee. Ik was zo kapot, zo gebroken. Dat is niet te geloven. Je kan dat gewoon niet beschrijven, zeg maar. Maar ik heb Anna ontmoet. Ze heeft mij gewoon laten zien van dat het leven gewoon natuurlijk ook pijnlijk is. Maar ook dat je hem ook een plekje kan geven. En hoe heeft Anna jou geholpen? Zij kwam bij mij thuis en ze geeft me gewoon de rust. Mm. Je kon praten met haar. Je huid met haar. We gingen ook naar buiten. Zij straalt gewoon een rust uit. Dat denk ik geen één begeleider dat mij kon geven, denk ik. En dat heb je hem wel gegeven. En ik ben zo blij om jou te zien. Gewoon dat je mij gewoon hebt geholpen. Je hebt mij gewoon de kracht gegeven hoe ik nu gewoon ben. Jij hebt me gezien hoe kapot, hoe gebroken ik ben geweest. Maar jij hebt mij nooit... Laat zitten, je hebt me altijd de kracht gegeven van Elsje, je kan het en het gaat je ook lukken ook. Ja. En deze? Even wachten, schat. Die? Zo. En deze? En deze? Gewoon van alles een beetje, begrijp ik. En deze? Ja, zo, met je handje. Voel maar wat je doet. Zo. Wat betekent je kleinzoon voor jou, James? Ja, heel veel. Ja? Ja. En die wil ik. Het is eigen vlees en bloed, hè? Die wil ik. Ja. Die wil ik. Het verzacht zo mijn hart, het kleine mannetje. Hij heeft heel veel vrolijkheid. Mm-hmm. Vreugde. En dat is zo fijn. Ja. Ja. Oh. Hebben wij gedaan, hè? Ja. Hebben wij gemaakt. NTR. Speciaal voor iedereen.